Nou, dan kan je in het water lekker flapperen en dan krijg je als een echte zeemeermin en dat is wel leuk. Je kan ademen onder water. Wat moeten jullie allemaal doen? Zo snel mogelijk zwemmen als een zeemeermin. Ben hen stuttor, dus nu ben ik wat meer in het zwembad en wisten toch weer wat meer met zwem bezig. En dan net gewoon de schoolslag, maar gewoon maar iets leuks, wat echt leuk is. Is het moeilijk om een zeemeermin te zijn? Wel een beetje. Je moet echt zo snel mogelijk zijn, maar dat vinden ze een beetje zwaar. Het is hoe mooi en hoe snel dus. Het is onder water heel erg mooi. Oké. Want wat zie je allemaal onder water als zeemeermin? Zeesterren, goudvisjes. Toch reis ik jongens maar? Ja, alleen ik doe het net. Oh, nee, ja, nee. Er weer wel die lessen volgen, maar die worden eerst de lessen nog uitmaken en dan moeten ze maar wedstrijden.